Amai. Wow. Dat is mij gewoon gelukt. Ik ben helemaal in de vibe. Hoe vet is dat? Oh my god. En we hebben vanochtend nieuws gehad dat ze dus haar nu gaan opereren. Ik denk dat ze nu bezig zijn met de operatie. Hi guys, welkom bij een nieuwe vlog. We zijn vandaag dinsdag en ik ga zo meteen Moskou Mule maken voor iedereen. Want dat is mijn favoriete apéro drankje. Ik drink dat eigenlijk altijd en ik vind dat gewoon heel lekker. Dus ik dacht, ik haal alles in huis om de perfecte Moskou Mule te maken. Perfect weet ik niet, want het is de eerste keer dat ik Moskou Mule ga maken. Dus ik ga mijn ouders en Lucas laten beoordelen, want misschien gaat het op niets trekken. Ik ben benieuwd. Eerst en vooral heb ik bekers gekocht. Tada! En dan koper rietjes. Die hadden ze niet in hetzelfde kleur, maar wel in het zwart. Dus ik heb een zwart genomen. Oké, nadien de ingrediënten om een Moskou Mule te maken, ook niet onbelangrijk. Dus ik heb fever tree, ginger beer. Dan hebben we limoen en citroen, want je moet dus limoen en citroen erin doen. Dan hebben we een fles cocoa. De beste is citroen om te gebruiken bij dit drankje. Er bestaat ook limoen, maar citroen is het beste. Dan hebben we dit ook. Dit had ik gelezen op het internet. En het noemt Agostura. En blijkbaar is dit een topper om het drankje af te maken. En dan moet je dus op het einde eraan toevoegen. Ik denk dat dat een beetje het spicy maakt. Ja, het maakt het een beetje spicy. Dus ja, dit is eigenlijk alles wat je nodig hebt om de perfecte Moskou Mule te maken. Dus let's try. Oké, en ik weer met mijn domme kop ben vergeten dat er dus ook vodka zit in Moskou Mule. Dus we hebben vodka nodig. Ik zei alleen dat we... Maar ik weet het, ik wist het. Maar ik ben het helemaal vergeten omdat dat niet in mijn zak zat. Omdat wij hier vodka bestaan. Maar ik heb dus een heel coole fles vodka gekregen. Dus daar staan allemaal zo dingen op geschilderd. Happy onder andere. En dan hebben we ook de namen. Inclusief Fikje. Dan hebben we ook Moskou Mule, mijn favoriete drankje, hebben ze er ook op gezet. Vandaar dat ik dus het ga maken. Maar die ga ik bewaren. Ik vind dat heel jammer, moest ik die gebruiken. Oké, let's start. Dus we hebben hier vier bekers staan. Ik heb daarnet gelezen dat er dus eerst vodka in moet. Dan ijs, dan ginger beer en dan terug ijs. Dus dat gaan we nu doen. Oké, eerst en vooral dus een schutje vodka. Niet lachen hè, als het niet strekt. Oh. Ah, heel goed. Dus ik heb nu een beetje vodka erin gedaan. Dan doen we er ijs bij. Dan een beetje ginger beer. Deze. Dan doen we cocoa erbij. Dan gaan we al het mengen. Dan pakken we een limoen en we snijden die in kleine stukjes en we persen die in de Moskou Mule. Dus zo klein, het moet niet groter. Dus wat doe je? Je pest die limoen uit in je drankje. Oké, de eerste Moskou Mule is klaar en ik ben heel benieuwd naar de feedback. Let's go! Live vanuit het huis. Volgens mij is het echt niet lekker. Volgens mij is er veel te veel citroensap in. Dat is wel lekker. Maar echt of niet? Ja, is goed. Hoe moet je het zeggen als je commentaar hebt? Het is lekker, hij is wel niet straf. Ja, er moet misschien wat meer vodka bij. Ja, maar het is wel goed. Maar van smaak is hij goed. Amai. Wow. Dat is mij gewoon gelukt. Drinkjes, dat is echt goed, hè. Dat is echt goed. Hij is gewoon niet straf genoeg.
Er is gewoon te weinig vodka in. Maar het gevaarlijke is dus aan moscamul dat je supersnel zat wordt, omdat je gewoon die vodka niet proeft. Het is gevaarlijk, hè? Maar het is wel gelukt. Oké, nu ga ik er voor de rest ook nog maken. Ah ja, klopt. Ja, er zijn echt duizenden recepten online. Veel ook dat er muntblaadjes in doen. Dat kun je dus ook doen. Dank je mama voor de tip. Dat zal ik dan de volgende keer doen. Amai. Ik ga nu de andere maken, hè. Ja? Iedereen vindt hem goed. Ik moet nog een heeltal unboxings doen. Want ik had dit weekend een paar leuke stuks gevonden in de Zara. Eigenlijk één leuk stuk. En dan ook nog een leuke khaki top. En er was een pakketje ook binnengekomen voor Weekend Ends dit weekend. Het zijn zo tie-dye jeans boots. Ze zijn echt heel cool, dus ik zal ze zo meteen tonen. En daarbij zat dus een pakketje van Tomboy. Dat hebben zij gestuurd van die nieuwe collectie. Dus dat ga ik zo meteen tonen aan jullie, want ik heb dat pakketje nog niet gezien. De boots heb ik wel al open gedaan, omdat ik gewoon het wou zien. Ik ga beginnen met twee broeken van Levi's die ik heb gekocht. Ik heb ze nog niet gepast, dus dat ga ik nu wel doen, zodat jullie ook de fit kunnen zien. Maar ik weet niet of ze gaan passen, want ik heb ze niet gepast in de winkel. Ik haat dat ook gewoon. Ik neem dat meestal mee en dan ruil ik die. Maar ja, dan is dat wel dubbel werk, want dan moet ik nog eens naar de winkel gaan. Dus de eerste jeans die ik heb gekocht is een Rib Cage Straight Ankle. Dus dat is gewoon een straight jeans eigenlijk. En daar heb ik een maatje 27 in. Ik zal hem even tonen. Dus hij ziet er zo uit. Dus het is zonder scheuren en zo. Gewoon even. En ik vind Levi's jeans gewoon keigoed zitten. Dus vandaar dat ik die heb meegepakt. Dan heb ik ook nog een andere 501, dus 90s jeans. Daarvan heb ik al eentje. Dat had ik ook denk ik gezegd een paar vlogs geleden. Maar die waren dus wel met zo van die scheuren in. Maar deze dus ook niet. Maar het is ook gewoon dezelfde kleur. Maar wel een andere fit. Dus ik zal ze misschien even aandoen, zodat jullie het kunnen zien. Oké, ik heb het eerste model van broek aan. Het spant wel. Een klein beetje. Maar ze zijn in de winkel dat je hem beter koopt, dat hij iets meer spant. Want die zetten dus mega uit, blijkbaar. Dus dit is het model. En dit is dus de 501 model. Ik weet niet of dat hem echt wel zo goed staat bij mij. Maar ik zal de andere ook eens passen. Maar ik weet niet, ik ben precies toch niet zo'n grote fan van deze. Dus nu gaan we ook eens de andere proberen. Oké, helaas, sadly enough, paste dus de andere broek ook niet. Dus ik moet ze morgen gaan wisselen. Want ja, die andere, daar ga ik denk ik gewoon zelfs niet eens in. Die maat is veel te klein. Dus ja, dat is dan heel jammer dat geen van beiden echt mij goed staan. Dus ik ga morgen gewoon wisselen. Dan ga ik mijn boots tonen. Die zijn heel leuk. En ze zien er dus zo uit. Ik vind het echt een vibe. En ze zitten trouwens echt super goed. En het zijn zo dus cowboy potjes. Super leuk. En het gaat dus ook gewoon bij echt nog heel wat dingen. Dan is er dus ook nog een pakketje van Tomboy. Met een cataloog. Oh nee, oh my god. Dat zijn posters. Hoe vet is dat? Oh my god. Wow. Dit is zo vet. Ik had dat totaal niet door. Ik dacht dat dat een boekje was. Oh my god. Dat is zo leuk voor in mijn kamer. Ik ga dat denk ik wel inkaderen. Dat is gewoon epic. Er zitten er superveel in trouwens. Ik zal er nog een paar tonen. Maar ik wist echt niet dat dat dus posters waren. En ik dacht dat het gewoon een lookbook was. Dus nee, mega vet. En dan had ik een paar stickers gekregen. En
zo'n geurdingetje voor in de auto. Ook wel echt leuk. Die ga ik er zeker in hangen. Dat past er ook wel bij. En dan heb ik nog een paar leuke stickers. In de box gehad. Ik denk dat ik die op mijn iPad ga kleven. Dan zit er een vest in. Van Tomboy, een rode. En een t-shirt. Ook leuk. Dus die ziet er zo uit. En het is een cropped. En die kun je dan zo bijeen binden in een knoop. Dus het is eigenlijk wel een heel tof model. I really like. En dan heb ik zo een vestje gekregen. Het is zo een baseball vestje. Maar het is wel heel cool. Zeker op zo een zwarte outfit of op een jeans. En vanachter staat er ook Tomboy. Ik zal het anders even aandoen, dan kunnen jullie het zien. Wow, en dit zit echt super goed ook. Ik vind dit wel een vibe. Ja, niet letten op mijn verdere outfit. Het is gewoon mijn homewear. Dus zo ziet hij eruit. Ik vind het heel cool. En zeker met die t-shirt is het ook echt nice. Daar ga ik echt veel mee wandelen, denk ik, met deze jas. Oké, en dan wou ik nog mijn Zara outfit tonen. Wat ik daar had gevonden. Ik zag op TikTok een viral jumpsuit in jeans. En ik dacht echt, oké, deze moet ik gewoon hebben. Maar ik heb hem dus ook weer niet gepast in de winkel, want er stond een gigantische rij. Maar die ziet er dus zo uit. En misschien hebben velen van jullie die wel al zien passeren op TikTok. Maar die is dus super populair nu. En deze is dus de jumpsuit. Dus het is een one pack. Een pak gewoon. En hier is zo'n cut-out in uw taille. Ik vind hem wel vet toen ik hem zag. Maar ik heb er een S in gepakt en ik ben nu wel aan het twijfelen of dat hij misschien niet too tight gaat zijn. Aangezien dat ik wel brede heupen heb. Maar ik ga straks wel eens passen. Want ik ben erg benieuwd of dat mij gaat staan. Want bij andere meisjes op TikTok was dat echt mega mooi dat pak. Dus. En dan heb ik gewoon een kaki bustier gekocht. Dat vond ik gewoon echt leuk. En dat is een soort zo van corset. Ik heb daar een M in gepakt, maar ik vrees ervoor dat dat misschien een beetje te groot gaat zijn in mijn taille. Dus dat moet ik ook straks nog passen. Dus ja, dit was de haul. Ik ga zo meteen gaan slapen, want ik moet morgen naar Kortrijk voor de opnames. Ik moet daar zijn rond 4:30. Dan moet ik mijn make-up laten doen. Dus en dan beginnen we eraan. En het gaat wel duren tot 12 uur. Dus ik ga vrij laat thuis zijn morgenavond. Maar bon, ik heb er alleszins heel veel zin in. En ik kan jullie ook later vertellen voor welk programma. Jullie zullen het wel zien voor welk programma. Ik moet ook nog mijn outfit samenstellen. Ik heb totaal geen idee wat ik ga aandoen. Aangezien dat mijn knie zo blauw ziet, wil ik echt niet zo blote benen dragen. Mensen gaan echt denken van, wow, wat heeft die voor gehad? Dus ik dacht eerder dus een jeans aan te doen. Maar ze geven echt 34 graden of zo. Dus ik weet echt nog niet wat ik ga doen. Maar dat is voor morgen. Ik toon jullie zeker en vast mijn outfit. En good night. Hi guys, we zijn vandaag woensdag. En ik ben onderweg naar Kortrijk. Want ik heb vandaag opnames voor mijn allereerste programma waaraan ik ga meedoen. Ik ben best stressed, maar het gaat nog wel. Ik ben mezelf een beetje onder controle aan het houden met de zenuwen, omdat het natuurlijk de eerste keer is, maar het gaat wel. Vanochtend was het echt wel erger en deze nacht heb ik echt niet wel kunnen slapen omdat ik heel wel lag te piekeren. Maar oké. Ik heb mijn outfit ook meegenomen. Ik heb nu gewoon een hemdje aan. Omdat ik straks ook mijn make-up moet laten doen. En het is altijd makkelijker, vind ik, als je iets hebt dat je gewoon kunt open doen. Dan dat je over je hoofd moet trekken, want dan is heel je make-up gewoon om zeep. Ik heb een kleedje mee van Munte. Het is een lange jurk met van die pofmoutjes. En ja, ik vond de kleuren gewoon heel mooi. Er komt wel van alles in voor. En ze geven, het is nu gewoon 34 graden. Ik had een heel leuk jeanskleedje van Munte ook, maar dat was mijn lange mouwen. En dat ging eigenlijk veel te warm zijn.
maar ik wou eigenlijk wel dat aan doen. Dus ja. En dan ga ik mijn sneakers aan doen van Nike. Die toon ik ook even. Dat zijn deze. Gewoon iets makkelijk aangedaan. En ja, ik heb ook nog van alles mee in de koffer dat ik moest meenemen. Dus ik ben heel erg geladen. Maar ik kijk er wel echt naar uit. Ik ben zeer benieuwd. En ook als ik het ga zien dan achteraf op tv. Ja, je weet dus nooit hoe dat er gaat uitzien. Bij mijn vlogcamera is dat anders als ik vlog. Want dan kan ik wel zien meteen hoe dat ik eruit zie. Maar dus mijn programma niet. Dus dat is wel het enige waar ik een beetje over stress. Maar komt wel goed, zou ik zeggen. We zijn er binnen een half uurtje. Ik moet er zijn om 4:30. Dus ik ben helemaal op tijd. En dan vliegen wij straks in de make-up. Oké, guys. Mijn make-up is klaar. Ze komen zo meteen mijn microfoon binnen onder mijn kleed. Maar dit is wat ik aan heb. En ik heb er heel veel zin in. Ik heb wel stress, want ik heb net een interview moeten afleggen bij Helen. Dus ja, maar ik heb er echt zin in. Dus ja, ik ga jullie laten, want ik ga nu niet echt veel meer kunnen vloggen. Maar ik zal jullie daarna vertellen hoe dat is geweest. Good morning. We zijn vandaag donderdag en gisteravond waren de opnames heel goed verlopen. Er is wel ander slecht nieuws, vrij slecht nieuws. Gisteravond is mijn mama en mijn happy naar de dierenkliniek moeten gaan, omdat haar baarmoeder dus ontstoken is. En we hebben vanochtend nieuws gehad dat ze dus haar nu gaan opereren. Ik denk dat ze nu bezig zijn met de operatie. Het zit eigenlijk zo dat ze een weekje al heel slecht was. En ik ben met haar naar de dierenarts geweest. En ze zeiden, kijk, haar oren zijn volledig ontstoken. Ze heeft een oorontsteking en haar nieren werken ook niet meer zo heel goed. Dat kan dus van de ouderdom zijn. Dus ze hebben haar oren helemaal uitgekuist. Ze hebben antibiotica gegeven. En eigenlijk ging het dan een paar dagen terug beter. Tot het moment dat ze echt heel zwak werd en dat ze niet meer at en dronk. En ze wou haar medicatie ook gewoon niet meer nemen. Dus ik ben ook meteen gestopt toen met die antibiotica. En gisteravond ging het echt niet goed. Dus ik ben heel blij dat mijn mama meteen is gegaan. En vanochtend hebben wij dus telefoon gekregen dat ze dus moet geopereerd worden. Ja, dat is dus een risico, want aangezien dat Happy toch al 14 jaar is, weten we dus niet of dat ze daar gaat doorkomen. Dus ik ben echt al heel de tijd aan het stressen. Gisternacht, ik heb echt niet kunnen slapen, omdat ik gewoon heel de tijd denk van, oké, worst case scenario, wil ik echt niet in mijn hoofd steken, maar ergens doet je dat wel. Dus het is nu echt afwachten. Maar ik moet eerlijk wel zeggen dat ik echt heel veel stress heb hiervoor om straks telefoon te krijgen met heel slecht nieuws. Dus ja, ik moet gewoon afwachten. Als het heel slecht nieuws is, weet ik niet of dat ik deze vlog nog verder ga afmaken. Omdat ik dan ook gewoon echt niks ga doen. Ik ga gewoon niks zin hebben. Dus ja, we moeten gewoon afwachten. Ik ging dus normaal straks naar de zee gaan, want voor dit weekend. Maar dat weet ik dus ook niet of ik dat ga doen, afhankelijk van de situatie. Ik wil vanavond nog wel heel veel vloggen en dingen filmen voor deze vlog. Maar ik weet dus totaal niet hoe het gaat uitdraaien. Dus we zien wel. Hi guys, we zijn net toegekomen in Knokke. Wij zijn gisteravond nog Happy gaan bezoeken.
We hebben rond 5 uur 's avonds een telefoontje gehad. Omdat ze toch zeiden van kijk, we willen jullie sowieso op bezoek laten komen. Omdat het misschien kan zijn dat Happy de nacht niet haalt. Dus ik was gisteren echt helemaal van slag. We zijn dus met heel de familie naar daar gegaan. We hebben haar dus gezien. De operatie is goed verlopen. Alles was in orde. Ze was heel fel vermagerd. Daar was ik wel erg van verschoten. En natuurlijk ook omdat Happy zo klein is. Een baarmoeder ja, eruit laten halen is wel een zware operatie. En zeker voor haar, omdat ze zo'n klein hondje is. En ze is ook al wat ouder. Haar nieren zijn ook niet meer heel goed. En haar hartje ook niet. Zij sukkelt daar wel al 5 jaar mee. En daar kreeg ze ook medicatie voor. Maar ja, uiteindelijk ziet het er wel goed uit. Ik heb vannacht ook wel heel zwaar liggen piekeren van... Stel nu dat ze toch het niet haalt. En ja, ik was eigenlijk niet echt heel positief gisteravond. Ik had gisteravond eigenlijk afscheid genomen van haar. Maar vanochtend kregen wij telefoon dus met wel goed nieuws. En ik hoop echt waar dat het zo blijft. Ik ga niet meteen hopen dat het... volledig zou goed komen. Want dat weet je echt nooit. Maar ze begon al te eten. We hebben dan een video doorgestuurd gekregen. Dat ze aan het eten was. Dus ik was echt super blij. Ik heb zo hard liggen huilen met mijn mama. Omdat we gewoon zoiets hadden van... Oh my god, ja. Ze komt er gewoon door. Dus ik hoop echt wel dat ze zo in een stijgende lijn blijft gaan. En ik denk gewoon dat het voor haar iets langer duurt dan andere hondjes. Omdat ze gewoon zo klein is. En zij heeft al... bepaalde problemen met andere organen, dat het gewoon moeilijker gaat. Maar ik ben gewoon heel blij dat ja, die ontsteking haar baarmoeder gewoon eruit is en dat ze nu gewoon volop kan recupereren. En misschien daarom dat ze het nu gewoon stilaan gewoon terug beter gaat. I don't know. Maar ik blijf er gewoon echt in geloven dat het goed komt. En ik sta ook continu in contact met haar dokter. Allee, die dierenarts daar heeft geopereerd. Dus ja, het is echt even afwachten. Wij gaan vanavond niets speciaals doen. Ik ga gewoon thuis blijven. En morgen ga ik dus normaal naar Weekend Dance. We zijn uitgenodigd door vrienden van ons. Maar bon, als er iets moest zijn, zou ik sowieso elk moment naar huis gaan. Zeker en vast. Maar tot nu toe gaat het wel in de positieve zin. Dus ik ben echt wel... geruster dan gisteren, want gisteren was het echt wel... Ik zag echt dat ze aan het vechten was om te blijven gaan en ik zou dat echt niet willen, dat ze dat moet doormaken of dat ze ergens pijn zou hebben. Nu vanochtend was ze echt aan het eten en aan het drinken, dus ik ben zo, zo blij met dit nieuws, echt waar. Maar ik blijf er gewoon volop in geloven dat Happy een supersterk hondje is, want ze is ook echt super taai. Dat zeiden ze ook in de kliniek, dat ze echt een supersterk hondje is en dat ze er echt voor wilt vechten. Dus ik kan er alleen maar in blijven geloven. Ja, dan hou ik jullie zeker up-to-date in deze vlog. Sorry dat ik gisteren niet heb kunnen filmen en vandaag niet, maar ik ben echt de hele tijd thuis met mijn familie en we zijn gewoon steun aan het zoeken bij elkaar en heel de tijd aan het wachten over updates en telefoontjes, dus that's why. Maar ik ga zeker wel morgen filmen op Weekend Dance wat ik ga aandoen. Dus ja, ik neem jullie zeker morgen mee in mijn film. Good morning, we zijn vandaag zondag en vandaag gaan wij naar Weekend Dance. Ik ben net toegekomen bij mijn kapper. Update rond Happy. Ze kan al rustig aan wandelen. Ze eet super goed, dus we zijn super blij dat ze zo snel en vlot evolueert. Ik heb trouwens een kleedje van Munthee, waarover dat ik vertelde in mijn vlog. Het jeanskleedje. En ik vind het gewoon makkelijk om aan te doen. Ik heb nu gewoon slippers aan. Dus ja, let's go get my hair done. En ik wil eigenlijk... zoietsachtig. Ik had dat gezien bij Madison Beer op Pinterest. Maar dan met vlechtjes naar achter en mijn haar een beetje in een krul. Dat is de bedoeling. Ik heb een beetje paars en roze in mijn oogschaduw gebracht, omdat mijn outfit ook met roze is. Maar ik doe niet straks een outfit. Dit is de outfit van Weekend Dance. En ik heb mijn haar zo gedaan. Ja, ik vind het echt...
heel erg geslaagd. Dat was helemaal wat ik in mijn hoofd had. Dus ja, deze hele outfit is van MSGM. Dus het shortje, de top en de blouse. En dan mijn botjes zijn van Via Papa. Echt, ja, ik hou zo hard van deze look. Ik ben super happy dat het deze is geworden. En dan heb ik deze handtas mee. Dan ga ik even tonen welke coole zonnebril dat ik erop ga aandoen. Wacht, even zoeken. Deze is van Avenue Optics. Oh. Mijn masker komt erin. Oké, okay. Mijn Britten en Oran zijn beneden aan het wachten. Ik ben mij super hard aan het aanstaan. En dat is dus deze zonnebril. Ik ben helemaal in de vibe. Oké, ik ga nu snel naar beneden. Dit was de outfit. Ja, ik ben heel excited omdat ik hem gewoon heel cool vind. Dus let's go to weekend. Ik wou deze vlog nog even afsluiten. Ik vond het een vrij zware week om te vloggen. Ik ben echt heel vermoeid ook. Omdat ik gewoon een hele emotionele week achter de rug heb. En ja, heel de familie ook. Dus Happy is terug bij ons thuis. Ze slaapt heel veel. Ze is nog heel suf van de narcose. We zijn heel blij dat ze erdoor is gekomen. Nog niet helemaal, want het is totaal niet de oude Happy. Ze is heel rustig. Ja, het is normaal niet hoe dat zij normaal zou doen. En dat doet natuurlijk wel heel veel pijn, omdat we gewoon hopen dat ze terug zoals ervoor wordt. Ze is dus aan één oog blind geworden. En we weten helemaal niet hoe dat kan, want voordien was dat niet het geval. Maar dat kan dus effectief zijn door ook die operatie dat heel zwaar voor haar is geweest. Dus we geven haar alle rust en tijd als ze nodig heeft. Ze ligt hier ook apart in aparte ruimte in haar mandje. En ja, ik ga echt om de 10 minuten kijken of dat ze oké is. Ik ben echt heel de dag thuis om met haar bezig te zijn. Mama heeft ook echt super hard voor haar gezorgd. Iedereen eigenlijk. Er ligt heel veel medicatie ook dat we haar moeten geven. Dus ja, het is echt heel zwaar geweest. En ik hoop echt zo hard dat ze erdoor komt. Want het speelt gewoon heel de tijd in je hoofd. En dat je gewoon schrik hebt voor het ergste. Maar we willen natuurlijk ook niet dat ze afziet. Dus ja, we moeten gewoon echt afwachten. Vrijdag dan zijn we naar daar geweest. Was ze echt super slecht. Toen dachten we echt dat ze het niet ging halen. Zaterdag was ze echt heel goed en zondag ook. Dus ik heb mij op weekendes wel geamuseerd, maar ook niet mega hard. Omdat dat natuurlijk heel de tijd in je hoofd speelt. En hier zit al haar medicatie op het aanrecht. We zijn daar net ook van alles gaan halen voor haar oogjes uit de kuisen. Dus zo van dat water. Dat is een soort van gel antibiotica voor in haar oogjes te doen. Dus alles ligt er eigenlijk dat ze nodig heeft. Ik zit hier eigenlijk altijd te werken. In de keuken. En zij ligt in de bijkeuken, dus dat is een aparte ruimte. Ik zal even tonen, maar ik denk dat ze aan het slapen is. Ze was daar net echt super hard aan het snurken. En dat is dus een warmtezakje voor haar warm te houden.
wanneer dat ze het koud krijgt. Ja, ik hoop dat jullie van deze vlog hebben genoten. Ik zie jullie sowieso volgende week terug met een nieuwe vlog. En vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal. Tot volgende week. Bye bye.